Welcome. This is the energy vibration Lezing for the month of July 2018. Sorry. Ik probeer deze af te krijgen en dat soort van dingen. Ik ga even de raam dik doen. En dames en heren, deze kwartaal is gebaseerd op de energie van de harde element. Oké, de harde element. Dus het is een kwartaal van... sorry, waarom zit ik kwartaal om te zeggen? De maand van juli is de maand van een aarde element. En de energie van de aarde element heb je mee te maken met die energie van een groep of organisation van mensen. Oké? Dus je kunt in aanraking komen, in conflict of whatever, maar een balance komt, omdat je wordt geconnect met een groep van mensen. Oké? Dus dit is best wel positief en dit is best wel goed. Nou, deze kwartaal, mijn excuses, het is maand. Deze maand heb de zodiac energie van de 2 eerste weken is water en de 2 laatste weken is vuur. This is a positive maand in the sense dat voor sommige van de aarde element is een eind van een situatie en licht is geschijnd op een situatie. De uitkomst is de energie van succes en de zon. Dit kan voor iedereen, omdat wat gebeurt is dat de energie van de maand van juli heeft de 4 elementen. De eerste week hebben wij de element van lucht, de energie van justitie. Dus voor de waterman, weeskal en tweeling, de eerste week van de maand van juli is your week, oké? Echt, de eerste week van de maand van juli is your week voor alle waterman, weeskal en tweeling. Het zegt basically met deze energie is dat onrecht komt in balans. Dus als jullie hebben een situatie met iemand tussen de leeftijd van 25 en 40, dat is een ram, Leo, boodschatter of obsolete, daar komt justice op diegene, oké? En ik ken dat u met je communicatie en manier van communiceren en dat soort van dingen breng je een situatie in balance, oké? Als we kijken de maand van de tweede week van juli, hebben wij die energie van de hangman. De energie van de hangman heeft mee te maken en heeft een effect op de vismensen. Okay? Dus in deze tweede week van juli, daar is een effect op de vismensen. De vismensen, jullie kunnen krijgen verdriet en je ziet een situatie voor wat het is. Verdriet in de sens dat licht, je vraagt voor innerlijke wijsheid in een situatie. En dat ga je best wel krijgen. Oké? Sommige van jullie en voor de rest van de mensen, het is een positieve in de sens, wat is het dat je opzoekt in deze maand? Wat is het dat je opzoekt? Zoek je innerlijke kracht? Zoek je innerlijke vrede? Wat is het dat je opzoekt in deze week? Derde week van passie. Derde week is de week wanneer mensen beginnen te afronden, werk,
Voor de mensen die gaat op aan een nieuwe baan te starten en dat soort van dingen. En je zit aan de afrounding van werk. Voor sommige mensen, dit is een tijd wanneer je zoekt innerlijke kracht is. Alsof je besluit om een richting op te gaan. Je besluiten aan een einde naar bepaalde dingen en een positieve richting op te gaan. Het is ook een tijd van herwaardering. Het is een tijd van niet alleen herwaarderen, maar wat ik krijg is zoiets als jullie besluiten voor jezelf, om iets goed voor jezelf even om te maken. Oké? Iets goed voor jezelf even om te bereiken. En dit is op een positieve manier. Oké? De laatste week heb je die energie van de maand. This is the energy vibration van de maand. Het is de energie van de Hierophant. Nou, de Hierophant is altijd één of meerdere mensen dat je moet een bepaalde situatie afgelost. Ik kan in een goede en een positieve manier, maar ik kan in een slechte manier. Voor sommige van jullie krijgen eerwaardering van een organisatie. Jullie krijgen succes of een organisatie zie je zeer succesvol en dat soort van ding. En dit is in een zeer positieve manier. Oké? Als we gaan even verder, gaan we even bekijken. De aansluiting van week 1 naar week 2 hebben wij die energie van, dit is de mannen of vrouwen energie van iemand tussen de leeftijd van 25 en 40. 45, oké. Nou, we worden voorzichtig omdat daar is iets wat je hebt wel gedaan en dit kom je terug te pakken, oké. Dus sommige van jullie hebben iets best wel gedaan en het kom je terug te pakken, oké. Dus wat je doet hier is dat je gaat even de situatie zien. Je gaat even aan jezelf even bekijken. Waarom heb ik niet verder deze situatie onderzocht? Waarom heb ik deze besloten? Waarom heb ik dit gedaan? Waarom heb ik niet de situatie... waarom heb ik niet vanuit mezelf gewerkt en niet vanuit mijn ego? Oké, omdat meestal sommige mensen kunnen kiezen van de ego uit te werken en nou, het komt terug om je in de butt te knippen. Dus wat gebeurt van de tweede week en de derde week is dat sommige van jullie hebben een beetje verdriet. Verdriet dat je hebt een beslissing gemaakt en dat was niet de juiste beslissing om te maken. En hier heb je zo, weet je, verdriet hier over deze situatie. En niet voor iedereen. Het gaat affecten de verdriet gaat affecten de ram, Leo en de weegschaal mensen. Het gaat ook de vismensen affecten de vismensen. Dus dit is voor de ram, Leo en boodschappen obsolete mensen. En de vismensen, daar ligt de verdriet. Voor de rest van de mensen is het best wel goed. Als we bekijken de derde week, in de vierde week hebben wij de energie van de world. En dit is een zeer, zeer positieve energie, omdat voor sommige mensen die in hoge positie en dat soort van dingen, het kon de afrondering voor je pensioen, zie ik. En sommige van jullie hebben een beetje verdriet hierover, dat je gaat op pensioen. Je was daar niet klaar voor en dat soort van ding. Voor anderen, er is een situatie waar je vindt hier een eind is gekomen
En de eerlijkheid is boven water gekomen. Vanwege dat sommige van jullie Ram, Leo, boodschappen of obsolete mensen gaan de innerlijke wijsheid zoeken, maar ook de waarheid over een situatie. Want daar is een soort, en het heeft mee te maken met mensen in de macht, of besloten iets te doen en realiseer het was niet de juiste. Sowieso, het is gebeurd in het verleden. En maar nu is het alsof de mensen, want ik zie hier een organisatie, iemand in machtige government, institutie, organisatie, besloten een situatie tot het eind te brengen en een nieuwe start voor iemand dat was onterecht. Iets onterecht is bij de persoon gebeurd. Oké? Nou, als we bekijken de energie van de mensen tussen de leeftijd van 25 en 45, heb je hier de energie met die energie van de nacht, de ram, de leeuw en de boodschappen. Sommige van jullie waterman, weeskal en tweeling hebben gekoppeld met deze nacht. Dat is een ram, leeuw of een boodschap of obsolete persoon om iets te doen. Dat was onterecht. Omdat jullie dachten dat was echt de dingen te doen. En jullie komen echt in aanraking waar jullie hebben iets verkeerd gedaan. En je wordt gepakt voor wat je hebt gedaan. Omdat als je bekijkt, je wordt gepakt. En de zon komt uit voor de energie van de vis. En de energie van de vismensen. Omdat het is een situatie waar jullie waterman, weeskal en tweelingmensen beginnen te zoeken innerlijke wijsheid over de situatie. Je begint te zien de waarheid over de situatie. Je begint te realiseren dat een heel grote fout was gebeurd. Een heel grote misverstand. Was het misverstand of was het dat je werkt vanuit je ego en je dacht dat jij had de waarheid over de situatie en je realiseert, je komt achter nou dat jij had niet, jij was echt, je hebt iemand op een verkeerde manier of op een foute manier een injustice gehad. Maar je begint nou jezelf te bekijken. Maar voor de andere persoon komt hier een succesvol positief uiteinde. Vanwege doordat de mensen die was onterecht of oneerlijk behandeld, je krijgt succes, je krijgt positieve outcomes naar de onterecht situatie dat is bij u gebeurd. Oké? En ik zie de scorpionetjes krijgen dat de steenbokmensen krijgen dat en de stiermensen. Dus de stier, de steenbok en de scorpionnetje mensen krijgen een positieve outcomes to een onterecht situatie dat was bij jullie gebeurd. Als ik bekijk
de lukt, de waterman, weegschaal en de tweeling. En het affect alleen de mensen tussen de leeftijd van 25 en 45. Dat je begint te zien en je begint om even achter te bekijken en zeggen, ja, wat ik heb gedaan is echt fout. Want je vindt het jammer dat je bent in een wagen gekomen met dus nog. En ik ken een ram, een leier of een weegschaal of een boodschap of een obsolete persoon. Vanwege dat die heb je in zo'n problemen gehad. Want voor jullie twee mannen, de uitkomst van de maand is verdriet. Je realiseert dat je hebt een juiste situatie genomen in je leven. En nou is het echt zoiets als, waarom heb ik dat eigenlijk gedaan? Maar het is een les. Het is een karmatic les. Zie het als een karmatic les. En wees hier, let me alert op in de rest van je leven dat je deze beslissing nooit meer kan maken. Je gaat iemand niet, je gaat niemand niet beoordelen zonder de persoon om te weten of te kennen. Oké? Je gaat even weten dat voordat je gaat de beoordeling op iemand gaan doen, is dat je heeft alle informatie. Dan kan je pas een beoordeling even doen. Dus voor heel veel van jullie, sommige van jullie komen uit met een succes in deze maand. Een positief succes, als ik heb gezegd, voor de Scorpionnetje, de Steenbok en de stiermensen. Oké? Dames en heren, ik moet zeggen, voordat ik dit behandig, deze deck is van dit card deck. En het is van een donator van deze kanalen. Dat is Sadie. En zij heeft deze deck via donatie gedaan. En dit is een positief deck. Dit is de eerste keer wij gaan het samen gebruiken. En ik vind het een simpel, maar positief deck. Met positieve energie. So bedankt Sadie. Ze luistert niet naar Nederlands, maar ze luistert wel naar de Engelse kanalen. En ze hebben meerdere decks. On the deck dat ze heeft doneer ook is de Crystal Angel Tarot. De Crystal Angel Tarot. En jullie zullen meerdere decks zien als de tijd gaat. De laatste kaart is de energie van Doreen Virgin Crystal Engel. En jullie krijgen op luxe. En het says increase support. En dit is heel raar dat dit komt uit vanwege het. Waarom is het zo raar? Ik heb hetzelfde ding gedaan voor de Engelse kanalen. En dan heb ik deze kaart uitgehaald. En het kwam op en ik zeg bedankt voor de steun van mijn kanaal en de support. En deze kaart komt uit en het says increase support, your positive focus and willingness to receive have opened the doorway to an abundance. Dus jouw positieve focus en doorzetting voor morgen om te ontvangen heeft open een pad to een volmacht abundantie van hulp en kans in je leven. Oké? Dus nogmaals, het zegt een versteven van support of
En opschrijven een increase van support, steun. Oké? En steken van steun. En het zeggen, uw positieve focus en doorzettende vermogens om te ontreg of ontvang, geven en deur to de volmacht of abundance en hulp en kans komt naar je toe. Oké, dus dit is een positive kwartal voor meestal van jullie. Gebruik de energies in this kwartal. Namaste.